plans that you made. Bad things will happen, oh, but don't be afraid. Ik vind het echt super vet dat we hier gewoon binnen zijn gekomen. Het staat hier allemaal open, 3 bussen. We kunnen nog kiezen per bus als ik de cameraman zat ben. Dan zeg ik gewoon, ja, ga maar even naar bus 2. En zo, ja, onbewaakt. Echt relaxed. Dus als je geen kamer hebt, je kunt hier gewoon echt prima volgens mij een week slapen. Alleen, denk op vrijdag en donderdag worden deze bussen gebruikt ofzo, of op zaterdag. God. De cameraman komt ook een beetje. Zijn financieel zware tijden voor studenten? Een optie is om in de zomer je kamer op te zeggen. Dat scheelt je een paar honderd euro per maand. Er zijn leegstaande bussen waarin je blijkbaar kan slapen. Ik heb mijn cameraman de achterbank gegund. Ik plof neer op de grond met mijn fles whisky en mijn trui als kussen. Het is 5:00 ochtends. Ik heb heerlijk geslapen in deze bus. Ik ga eens even kijken of ik Joep een beetje wakker kan maken. Want het wordt toch tijd dat we hier pleiten gaan. Goedemorgen. Ik heb echt bagger geslapen. Maar wel in de bus. Niet zo goed als de happen if you act like a fool. Bad things will happen if you're losing your cool. Bad things will happen, oh, if you act like a fool. Bad things will happen anytime that they want. Het CC-gebouw. Daar staan beveiligers. Maar ja, we gaan even op zoek naar een goede slaapplaats. Het is wel spannend in ieder geval. Nacht 2 zonder kamer. Ik heb een nieuwe cameraman. Als je nou op tijd op de universiteit moet zijn de volgende dag, dan ga je gewoon op de UB liggen. Echt prima. Ik heb een afdakje. Het is heerlijk weer. En ik ga volgens mij super lekker slapen. In ieder geval beter dan gisteren. Het is best wel licht. Ik hoop echt dat er nog geen mensen op de universiteit zijn. Let's go. Oké, alles of niets. Oké, dit was stage 1. Echt best wel spannend. Dan hoor je allemaal dingen onder. We gaan nu naar de plek waar we hier ook weer op zijn gekomen. Gisternacht. En hopelijk staat daar niemand. En dan zijn we vrij. We kunnen weer met onze dag beginnen.